Deze week in L'Imbourgeois expositie New Yorkse fotograaf Martin Schuller en late opening Nieuw Hotel in Venlo. Het Fotomuseum aan het Vrijthof in Maastricht opent het nieuwe cultuurseizoen met een expositie van de Duitse fotograaf Martin Schuller, die al jaren in New York woont en werkt. De tentoonstelling Survivors toont vele beelden van Joodse overlevenden van de Holocaust. All the pictures are very close. You have a special meaning with that? I've been doing portraits in the same style now for 25 years, and I like to be able to compare people, to build a platform. I like to say a democratic platform that invites comparison, and using the same lights and the same camera, still photographing on film, makes you maybe question more about what can a face really tell us? What can you really see in a face? Are people different with different backgrounds? Yeah. So that's a style I've chosen 25 years ago, and I continued it with this series. It was definitely my most emotional project I've done to date. So. You are one of the survivors. Where were you in the war? Exactly. I was born just as the war started in October 1939 in Antwerp in Belgium. Yeah. In August of 1942, when the situation really became unbearable, they were arresting people in the streets, at their homes, everywhere. Yeah. So my mother took me to a relative of theirs, Christian Belgian in Brussels. She didn't tell me anything, so she just brought me there, and she said I have to go outside for a minute, and she disappeared. I never saw her again. And I stayed with the Van der Stok family for almost 3 years, from August 1942 until May 1945. And they could hide you. Exactly. And the exhibition, yes. What does the exhibition do to you? To me it's very emotional, because I see all those stories, I see my own picture. But I must say another thing which is important is that I think Martin Schuller, the photographer, is a very sensitive man, and he has this feeling on how to, speak from heart to heart. That is something I felt, and I was not prepared for it. It sort of flowed naturally. Maakt u zich wel zorgen over welke kant dat het opgaat met bijvoorbeeld het antisemitisme? Nou, weet u, ik maak me zorgen om alle vormen van intolerantie. Of het nou tegen LHBTI is, of antisemitisch, of tegen mensen met een kleur. Het is allemaal iets wat niet bij ons hoort. Wat we ook, in Nederland zijn we altijd een open samenleving geweest. Ik vind wel dat we tijdens de COVID-pandemie hebben gezien dat het overgrote deel van de Nederlandse samenleving solidair is en met elkaar meedoet. En dan kunnen we dus ook dit met het overgrote deel goed bestrijden. Overigens blijft u zelf nog een tijdje, want er zijn al tamelijk wat ministers al vertrokken. Bent u ook misschien bezig met een nieuwe job? Nee, absoluut niet. Ik ben uiteindelijk, dit is ook een beetje een roeping
vanuit mijn achtergrond zie ik dat zo. Zo ben ik door de Patrische Suite opgevoed, zeg ik heel eerlijk. Dit is een roeping en ik vind ook als de Tweede Kamer zegt, we willen je niet meer, dan moet je weg. Of als er ernstige persoonlijke omstandigheden zijn, dan begrijp ik, dan kan dat ook zo zijn. Maar ik heb nog alle energie en er zijn genoeg problemen die we moeten blijven oplossen. Venlo is eigenlijk volop in beweging. Verschillende stadsdelen worden ontwikkeld. Afgelopen week opende nog het nieuwe museum van Bommel van Dam. En daar horen natuurlijk ook kwalitatieve accommodaties bij. Zoals hier achter mij Mr. Jigs. Ja! We staan hier op, is het nu het openingsevenement of toch het eenjarig bestaan eigenlijk al? Hè? Ja, het is dubbel. Het is allebei. Aan de ene kant wilde je vorig jaar dit al organiseren. Om al het harde werk wat iedereen erin heeft gestoken richting de opening. Toen wisten we al, je moet het uitstellen. En toen hebben we gezegd van hopelijk kan het volgend jaar. En nu vandaag dus eindelijk de opening. Welk concept is het hotel? We zijn hier echt gaan kijken naar hoe kunnen we op een andere manier een concept in de markt zetten. We hebben natuurlijk het theaterhotel, een 4-ster hotel met heel veel luxe, ook met samenwerking met de Maaspoort, waarin je heel veel kunt bieden. En hier zijn we juist daar een tegenhanger van gaan zoeken, waarbij we uiteindelijk een soort van weg hebben gekozen die werd geleid door no bullshit en unexpected luxury. En daar zijn we alles in het concept gaan ophangen. Is er behoefte aan meer hotelkamers in Venlo? Ja, absoluut. Je ziet zelfs dat de actieradius van de hotelbezetting in Venlo reikt tot Düsseldorf. Als daar een groot congres is, dan zijn hier alle hotels vol. En we hebben ook natuurlijk wel last gehad van corona. Uiteraard. Maar je ziet dat we ook weer heel veel voordeel hebben, anders dan Amsterdam en Rotterdam. Dat mensen die in eigen land op vakantie gaan, hier allemaal zitten in de parken, in de huisjes, Venlo bezoeken. Ook mensen die het leuk vinden om Venlo te bezoeken en een hotel te nemen.